Het solidariteitsfonds dat cliënten van corrupte notarissen moet vergoeden is bijna leeg. En dat komt doordat 2 sjoemelende Limburgse notarissen er een wel erg grote put in hebben geslagen. Het zou gaan om een hap van 13 miljoen euro uit het fonds. De notariële zekerheid is een zelfregulerend fonds dat gedupeerde cliënten financieel kan bijstaan. Om die kas te spijzen moesten de Belgische notarissen jarenlang een vaste bijdrage afstaan. Eind jaren 90 zijn ze daarmee gestopt. Het fonds was intussen zo groot dat het zelfonderhoudend was. Wanneer een notaris in gebreke blijft en geld van cliënten verduistert, fungeert de VZW als vangnet. Dat vangnet is nu in rook opgegaan. Nu blijkt dat de vergoedingen van de cliënten van 2 Limburgse notarissen hoog oplopen. Ja, en bij mij in de studio Jean-Luc Snijers. Hij is woordvoerder van de Federatie van het Belgisch Notariaat. Ja, meneer Snijers, moeten wij nu vrezen? Is het geld op uit uw solidariteitsfonds? Nee, dat is wat overdreven, mevrouw. De reserves zijn inderdaad wel geslonken, maar er is nog geen vrees voor de cliënten. U mag daar gerust op beide oren slapen. We gaan altijd zorgen dat elke cliënt altijd gaat vergoed worden als zich zo een catastrofe voordoet. Ja, want er zijn recent eigenlijk 2 grote catastrofes geweest, kunnen we wel zeggen. 2 fraudezaken en dan nog alle 2 in Limburg. Is dat toeval? Ja, dat is puur toeval. Had om het even waar in België kunnen gebeuren. En wat wel belangrijk is om te strepen, is dat het heel weinig gebeurt, gelukkig. Hè? We hebben jaren niet moeten bijdragen in dat fonds, omdat er ook geen schadegevallen waren. En nu door een puur toeval zijn er recent 2 gevallen na elkaar. Ja. Wat moet er nu gebeuren om te zorgen dat als er zich een nieuwe fraudezaak voordoet, dat mensen niet gedupeerd blijven en dat u toch nog uit dat solidariteitsfonds kan putten? Wel, omdat die reserves wat geslonken zijn, is de kans zeer hoog dat wij gaan beslissen om opnieuw een bijdrage te vragen aan elke notaris om dat fonds terug wat aan te vullen. Ja. En u denkt dat de notarissen daar dan ook algemeen akkoord zullen mee gaan? Ja, daar is een zeer grote eengezindheid over. Hoe moeten wij ons die bijdrage, in welke grote orde moeten wij ons dat voorstellen? Dat is nog niet beslist, dat moeten we nog afwachten. Maar dat zijn geen zeer grote bijdragen die per notaris zeer zwaar zullen wegen. Dus een zekere bijdrage, een solidariteitsbijdrage, om zo inderdaad de cliënten te kunnen waarborgen op een grote financiële zekerheid. Ja, want uiteindelijk gaat het om een 1500 notarissen die samen voor zo'n fonds moeten zorgen. Het is ook zo, het is een nationale solidariteit. Elke notaris doet mee voor het ganse land, waardoor het toch de inspanning voor elke notaris zeer laag wordt. Hè. Ja. Het is trouwens zo dat we de laatste 10 jaar niet meer bij hebben moeten bijdragen. Dus dat geeft toch duidelijk aan dat het probleem toen niet zo erg is. Ja. Maar nu dus wel, want nu is er eentje. De Limburgse notarissen in het bijzonder en misschien de notarissen in het algemeen kunnen wel een slechte naam krijgen hè, door dit soort gevallen. Ja, we mogen niet 1 schadegeval gaan veralgemenen naar alle notarissen vanzelfsprekend. Hè. In elk beroep kan men ergens wel een zwart schaap gaan vinden. Want het is bovendien een beschermberoep. Het is een beschermd beroep, ook een zwaar gecontroleerd beroep. Hè. Je moet weten dat de notarissen ook op financiële vlakken elk jaar zeer zwaar worden gecontroleerd. Ja. Zij krijgen alle 3 maanden een controle op een derde goede, op hun solvabiliteit. 1 keer per jaar krijgen ze bezoek van een bedrijfsrevisor die al de derde rekeningen van zeer nabij gaat bekijken. Dus het is zeer gecontroleerd. Zijn er plannen om die controles nog te verstrengen? Wel, het is mogelijk dat inderdaad we voorstellen gaan doen om die controle wat aan te scherpen, om uit de voorbije schadegevallen nog wat te kunnen bijleren. Ja, zodat cliënten weer met een gerust gemoed bij een notaris langs kunnen. Dat is de bedoeling, mevrouw. Goed, dank u wel voor uw toelichting.